Welkom terug en we zijn weer bij Ed geweest. Houdt in dat wij de Team Up banner, de linker wel op staan, hebben wij ingeruild. En niet zomaar, nee, we hebben die ingeruild voor super vette kaarten. Namelijk de Tinkaton Alt Art van de Paldean Evolved. Had zij Ed zijn plaatje erbij. Thanks voor deze kaart weer. En dan gaan we zo meteen naar het meesterwerk der meesterwerken, namelijk de Zekrom. Wat ben ik blij met deze kaart. Holy shit, geniet heel eventjes van deze art. Kijk hoe gruwelijk deze gemaakt is. De Zekrom, het ultieme bliksemmonster, gaat in de map. Thanks voor Ed. En de volgende keer gaan we weer wat moois halen bij jou. Holy crap, dat ik deze gewoon mag toevoegen. Lekker hoor. Tot de volgende.